Barry Leijers verliest de halve finale op het NK tafeltennis met 4-1 van Martijn de Vries. Maar er gebeurde iets heel bijzonders, Barry. Ja, goed, ik kwam 2-1 achter en daarna kwam ik 9-8 voor en ik maakte daarna het punt. En ik was er heel blij mee, omdat het een heel belangrijk punt was. En ik deed mijn vuist in de lucht en ik maakte een kreet dat ik daar blij mee was. En ja, dat mocht niet van de scheidsrechter. En die gaf me een soort waarschuwing van of ik wat rustiger wilde doen. En nou ja, goed, ik was daar zelf, raakte ik een beetje van de weg. Omdat het niet de eerste keer is dat er met scheidsrechters, alsof ze mij altijd willen hebben, lijkt het wel. En ja, goed, daardoor verloor ik nog die game. Ik kwam de laatste game nog wel voor. Maar ja, ik kon het helaas niet meer omzetten. En daardoor verloor ik met 4-1. Ook mede doordat Martijn de Vries gewoon een hele goede wedstrijd heeft gespeeld.